Ik was even aan het kijken in de buurt of de slurper al geweest was. Maar hij was er niet geweest. 2 maanden later, nog niet. Maar ja, laat maar zitten. In ieder geval, ja, ik vond er wel een paar. Maar was toch 2 dagen sinds ik het weet, ben ik helemaal boe, boe, boe. Vind ik zo treurig om te weten dat, de war tegen de terror, dat is gewoon een war om andere landen te vernietigen en die hele bevolking te ruïneren, hè? Te demoniseren, hè? Tot economische slaven te maken van ons systeem. Daar hebben ze die honden gewoon in Kabul achtergelaten. Als er iets trouw is aan de mens, is het een hond. Nou, dus van nu af aan, dus laffe honden zijn het gewoon. Ik ga nooit meer voor ze klappen of ergens aan meewerken. Dat ik weet dat die dieren, onze vrienden zijn dat. Zo moeten leiden door een stel van die boe, boe. Hè? Ja, oorlogzuchtige misdadigers. Hè? Massamoordenaars. De Henry's of deze world. Kiss my ass, zegt hij dan. Hè? Nou, ik was even voor die honden, jongens. Oh, ik ben echt 2 dagen helemaal boe, boe. Pijn in de buik ervan. Nou, laat me zitten. Hier. Zitten ze. Mijn vrienden. Ja, jongens, jullie zijn eruit. Goed, hè? Dat ik nog even lang kwam. Ja, maar, oh ja, ga eens omhoog klimmen. Dat is een instinctje. Als je er dan gewoon afklimt. Nee, hoor. Hup, eraf. Goed zo, hup. Jongens, mooie plek hier. Zo. Nou, die gaan er vandoor. En ik had nog een paar kleintjes. Zo, die rennen het wel. We zien hoe blij zo'n padje is. Toink, toink. Toink, toink. Weg zijn ze. We zien toink, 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 toink. Die beesten weten echt wel dat ze weer bevrijd zijn, hè. Leuk, hè. Ja, ik ga nu altijd voor de dieren opkomen. Altijd. Nou, ik weet dat het voor hun gewoon dingetjes zijn. Hè? Dus als je een dier eet, hè, ben je een dieren eten en zielen eten. Dieren, ik heb nog nooit vrienden gehad in mijn leven. Maar de dieren zijn altijd gelijk mijn vriend. Die zijn zo diervriendelijk. Nou, ik heb maar één verwante, dat is met het dierenrijk.